Dag leerlingen van HAVO 3. Nog even inzoomend op de uitleg van de les over het gebruik van grafieken in plaats van formules. Het gaat in dit geval om het onderwerp snelheid, afstand en tijd. We spreken nu meteen een aantal dingen af. Dat is allereerst het begrip constant. Gebruiken we niet meer, maar het begrip constant vervangen wij door het woord eenparig. En let nou op, want het woord eenparig, dat wordt alleen nog maar gebruikt in de vraagstelling. Dus als er wordt gezegd een eenparige snelheid, weet je dat dat een constante snelheid is. En dat is nummer 1. Nummer 2. Jullie hebben geleerd om te werken met de formule S is V keer T. Waarbij S de afstand is, V is de snelheid, velocity, en T is de tijd. Die S die gaan wij vervangen door de letter X. X is V keer T. Waarom doen we dat? Omdat HAVO 4 en HAVO 5 alleen nog maar met de X werkt. Dat heeft een wiskundige grondslag, doet er verder niet toe. Maar wij gaan vanaf nu verder met de letter X. Dus in je boek staat de letter S, die ga je veranderen in X voor jezelf. Dat is nummer 2. En nummer 3, een hele belangrijke. Als wij met die grafieken aan de gang gaan, werken wij met de snelheid alleen nog maar in meter per seconde. Dus jij moet goed weten, als er een snelheid wordt gegeven in kilometer per uur, hoe reken ik dat terug naar meter per seconde? Dat houdt ook meteen in dat de afstand, oftewel, nou zet ik zelf de S neer, de afstand X zal in meters zijn en de tijd die zal in seconden zijn. Dit is waar we mee werken. Dus kilometer per uur, kilometer en uur vervalt volledig of er moet een hele simpele vraag worden gesteld waarin die terugkomt. Dit heeft als reden dat jij straks de versnelling uit moet gaan rekenen en die gaat in meter per seconde kwadraat en niet in kilometer per uur kwadraat. Dus belangrijk is dat dit allemaal op elkaar aansluit. Dit wordt vanaf nu de norm. Oké, nou teken ik eerst een XT-diagram van een eenparige snelheid. Daar komt hij. Een XT-diagram. En die teken ik gewoon even uit de losse pols. De tijdsbalk zit altijd horizontaal in seconden. En de verticale balk, de y-as, is x in meter. Dit is meteen de eerste spraakverwarring. Een y-as die we x noemen. Let daar goed op dat je die x niet verwart met de x-as. Een eenparige snelheid wil zeggen een rechte lijn. Want er komt dezelfde hoeveelheid afstand per seconde steeds bij. Als jij bij een XT-diagram op een bepaald tijdstip de tijd, de afstand wilt uitlezen, dan zeg je oké, ik heb hier bijvoorbeeld tijdstip 6 seconden. Dan trek je hier een stiplijn naar de grafiek. Ga je hier naar die kant toe. En dan zeg je hier bijvoorbeeld, oh, kijk eens aan, dat is 12 meter. Wil je dus een afstand bepalen uit een XT-diagram, is het alleen maar uitlezen en dan heb je hem. Simpeler kan niet. Ook als het een versnelde beweging is of een vertraagde beweging, blijft altijd gelijk. Hoe haal je nou de afgelegde weg uit een VT, snelheidstijd-diagram? We gaan diezelfde eenparige snelheid gaan we in een VT-diagram weergeven. En je weet, het gaat over dezelfde beweging dit. Dezelfde beweging, komt hij aan. V in meter per seconde, T in seconde. En zie je hoe snel dat allemaal gaat als je dat even zo neerzet. Want als er niet specifiek van je wordt gevraagd, teken de grafiek, dan hoef je het allemaal niet heel netjes te doen, want het is een hulpmiddel. Ik heb hier een snelheid van 2 meter per seconde. Ik heb een eenparige snelheid, dus een constante snelheid. Met andere woorden, dit is een rechte lijn. Laat ik die nou eens even netjes trekken. Een rechte lijn. De afspraak was, we wilden weten wat is de afgelegde weg na 6 seconden. Dan zeg ik nou 1, 2, 3, 5, 6. Dan trek ik hier een stippenlijn loodrecht op de x-as. Ik heb hier 6 seconden. Hoe reken ik nu uit wat de afgelegde weg is? Dan zeg ik de afgelegde weg is de oppervlakte onder de grafiek, dus de oppervlakte onder de grafiek, begrensd door TS6 en begrensd door de x-as en de y-as. X is 2, want dit is 2, keer
6 is 12 meter. Hé, hey, die hadden we net ook bij het XT-diagram. Toen lazen we hem uit. Nou, meer is dit niet. Dit kan je altijd toepassen. Zeker bij een eenparige snelheid met een horizontale lijn. Je kan nu zeggen, oh, na 3 seconden is het dus 2 keer 3. En na 2 seconden is het 2 keer 2. En na 5 seconden is het 2 keer 5. Het is bijna zichtbaar. Oké, gaan we verder. Nu gaan we naar een versnelde beweging toe. Een eenparig versnelde beweging. V in meter per seconde. T in seconde. Afgelegde weg bij een eenparig versnelde beweging. Teken ik eerst de grafiek. Eenparig versneld wil zeggen dat het een lineair VT-verband is. Dus ik trek hier een lijn. En eenparig betekent dat er steeds per seconde dezelfde snelheid bij komt. Oké, bepaal de afgelegde weg na 4 seconden. 1, 2, 3, 4. Trek je hier weer een lijn naar de grafiek en die trek je horizontaal door. Je leest hem uit hier. Maakt geen moer uit waar die uitkomt. Als die bijvoorbeeld 8 meter per seconde is en dit is 4 seconden. Waar gaat het nu om? Ik heb hier dit punt bepaald en ik wil de oppervlakte onder de grafiek bepalen, want dat is de afgelegde weg, dat is dit stuk. Hoe reken ik de oppervlakte van de rechthoekige driehoek uit? X is lengte keer breedte, oftewel 4 keer 8 gedeeld door 2. Rechthoekige driehoek is lengte keer breedte gedeeld door 2. 4 keer 8 is 32, gedeeld door 2 is 16 meter. Klaar is Kees. Hetzelfde kan je doen voor een eenparig vertraagde beweging. En moeilijker dan dit gaat het niet worden. Maar je ziet hem nu eigenlijk voor je. Als je dit even rustig tekent, ben je meteen klaar. Ik pas hem even toe op een gecombineerde op de stopafstand. En bij de stopafstand komt er ook een vertraging. Het enige verschil tussen een eenparige versnelling of een eenparige vertraging is. Eenparige versnelling is een oplopende lijn. Eenparige vertraging is een dalende lijn. Ga je zo zien. We nemen een auto en die auto die rijdt op een stoplicht af. De auto heeft een snelheid van 20 meter per seconde. Dat is 72 kilometer per uur. Even voor de vergelijking, dan weet je hoe hard die gaat. Ik haal hem meteen weg, want we gaan er niet mee rekenen. De automobilist heeft een biertje op, ziet in de verte een stoplicht staan en ziet dat het stoplicht op rood springt. Springt eerst op oranje, dan op rood. Op dat moment denkt de automobilist na van, oké, wat moet ik? Moet ik remmen of moet ik gas geven? Gedurende de tijd dat hij denkt, rijdt hij wel gewoon door. Het is niet zo dat je op dat moment ineens stilstaat, na gaat denken en dan denkt, laat ik nou weer gas geven om te kunnen gaan remmen. Nee, op dit moment rijdt hij nog gewoon door. Stel voor, hij doet er erg lang over voordat hij gaat beslissen, namelijk 1,8 seconden. En na 1,8 seconden trapt hij op de rem. En staat hier stil. En dat doet hij in 4 seconden tijd. De stopafstand bestaat dus uit twee delen. Namelijk het reactiegedeelte. Hij moet nog iets gaan doen. En de remweg. Hier is hij aan het remmen. Hoe kan ik nu de stopafstand uitrekenen? Eigenlijk in een paar seconden tijd. Op een hele simpele manier. Ga ik je voordoen. Wat ik zelf doe. Is ik haal de grafiek uit elkaar. Ik teken eerst de grafiek zoals die eigenlijk hoort te zijn, namelijk het VT-diagram. En nogmaals, kijk vooral hoe snel dit gaat. Ik heb hier dus V in meter per seconde. Ik begin met een snelheid van 20 meter per seconde. Kijk maar, 20 meter per seconde, die zet ik hier alvast neer. Die rijdt die 1,8 seconden lang. Dan heb ik hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gaat hij 1,8 seconden lang. Dat is tot hier. En daarna gaat hij remmen. En dat doet hij 4 seconden lang. Dus hij komt op 5,8 seconden komt hij uit. Dat is, moet ik het even goed doen, 5,8. Zo heb ik de hele grafiek getekend van de stopafstand. Namelijk eerst het reactiegedeelte.
en daarna het remgedeelte. Waar dreigt het nou fout te gaan? Bij het volgende. Er zijn leerlingen die straks zullen zeggen, oh ja, 1,8 seconden tot hier. En dan na 4 seconden staat hij stil. Nee, het is na 4 seconden remmen staat hij stil. Dus je moet hier 4 seconden bij optellen. Wat ik zelf dus doe, als je hier nog niet aan gewend bent, is het makkelijk om die twee grafieken uit elkaar te halen. Dat laat ik je even zien. Wat je dus doet, je tekent de grafiek van de reactieafstand, teken je apart van de grafiek van de remweg. Dus ik zet hem hieronder. V in meter per seconde. Hier is 20 meter per seconde. En hier is 1,8 seconden. Je tekent hier, T is dit. Je tekent hier de lijn. En die begrens je hier. Dit is alleen de reactieafstand, die 1,8 seconden. Wat is de afgelegde weg? Oh, x is 20 keer 1,8 is 36 meter. Heb ik het hier maar vast gehad? Moet wel compleet staan, hè? X is en een eenheid erachter. De remweg. En het voordeel is nu, je kan gewoon op t is 0 beginnen. Want je weet dat de remweg 4 seconden duurt. Komt hij ook weer 20 meter per seconde. Ik moet even de as benoemen nog. En t in seconden. En je weet dat hij na 4 seconden stilstaat. 1, 2, 3, 4. En je trekt die lijn hier gewoon door. Je hoeft daartussen niks te hebben. Je hebt alleen de beginsnelheid. Beginsnelheid op tijdstip 0. Eindsnelheid op tijdstip t is 4. En ik heb een rechthoekige driehoek. Wat is nu de afgelegde weg van tijdens de remweg? De remweg is x. Is lengte keer breedte 20 keer 4 gedeeld door 2 is 40 meter. Nu heb ik in twee hele simpele kleine grafiekjes, VT-diagrammetjes, heb ik hier de reactieafstand bepaald, 36 meter. En ik heb de remweg bepaald, 40 meter. En bij elkaar is dat 76 meter, dus de stopafstand is 76 meter. Maar op deze manier pas je dit toe en dat gaat in een razend tempo. Daar waar bijvoorbeeld in het verleden dat je met een formule dit eerst uit moest gaan rekenen, dan moet je hier de versnelling uitrekenen, dan de afgelegde weg uitrekenen, etcetera, etcetera. Terwijl je hem hier gewoon intikt. Je ziet hem eigenlijk gewoon verschijnen. Dit is de manier waarop je te werk kan gaan en zorg ervoor dat je dit beheerst. Ga hier vooral heel veel mee oefenen, want het is uitermate makkelijk, het is uitermate snel en het verbetert je mogelijkheden om totaal foutloos te kunnen werken.